Je hoort allerlei afschrikwekkende verhalen over de Aziatische hoornaar, die grote wesp. Uitroeien kan niet meer, bestrijden wel, maar dat zal niet meevallen. Opsporing van die nesten, dat is een enorme tijdrovende klus. Daar hebben we ook eigenlijk iedereen bij nodig, inclusief de burger. En verder in deze uitzending. Biljarten als je Parkinson hebt. Een plan om ganzen te vergassen krijgt weerstand. Goedenavond. We moeten er vanaf. De wespensoort Aziatische hoornaar. Hij jaagt op andere insecten, voornamelijk op bijen. En dat is een serieuze bedreiging voor ons ecosysteem. Denk alleen maar aan bestuiving die nodig is voor de fruitteelt. Nu de koninginnen beginnen uit te vliegen, wordt met man en macht geprobeerd er zoveel mogelijk te vangen. Dit is een selectieve val voor de Aziatische hoornaar. En het selectieve zit erin dat het gaatje is precies groot genoeg voor de Aziatische hoornaar. Maar het is te klein voor de Europese hoornaar. En kleinere insecten die op deze lokstof af zouden komen, die kunnen er aan de voorkant weer uit. En daarmee proberen we zoveel mogelijk koninginnen van de Aziatische hoornaar te vangen. De eerste Aziatische hoornaar in Nederland werd in 2017 op Schouwen-Duiveland gezien. Ondanks de bestrijding de afgelopen jaren vermenigvuldigt de Aziatische hoornaar zich razendsnel. Alleen al in Zeeuws-Vlaanderen zijn er honderden nesten verwijderd. Maar er zijn er ook echt grote aantallen zijn blijven hangen. De ervaring leert vanuit het buitenland dat één nest zeker 10 tot 20 nieuwe nesten oplevert. En dan gaat het dus in een zeer rap tempo. Op dit moment wordt geprobeerd zoveel mogelijk koninginnen te vangen om te voorkomen dat ze een nest gaan bouwen. Dat is het eerste deel eigenlijk van de bestrijding. Daarna zullen koninginnen die niet gevangen zijn, zullen nesten gaan bouwen. Dat begint laag bij de grond vaak met een klein nest. En ergens in de zomer gaan ze naar een groot nest toe, hoog in de bomen. Zo'n 10 tot 25 meter hoog kan dat zitten. En dan moeten die nesten gevonden worden. En die opsporing van die nesten, dat is een enorme tijdrovende klus. Daar hebben we ook eigenlijk iedereen bij nodig, inclusief de burger. Samenwerking is volgens de imker het toverwoord om de Aziatische hoornaar zo succesvol mogelijk te bestrijden. Naast de burger hebben de provincie Zeeland, gemeenten, imkers en fruittelers hierbij een belangrijke rol. Al is nog niet bij iedereen de urgentie helemaal doorgedrongen. Nou, bij de fruittelers moet dit probleem nog een beetje landen. We hebben ook als fruittelers nog geen echte schade hiervan. Het is meer dat we uit zuidelijke Europese landen weten dat die schade echt wel gaat komen. En dat we moeten proberen nu alvast die populatie in te dammen. Zolang je niet echt zelf geconfronteerd bent, is het een beetje ver van mijn bedshow. En dat is het lastige waar we op dit moment tegenaan lopen. Dat veel partijen eigenlijk dat nog zo beschouwen. En nog niet het tempo ontwikkelen in die bestrijding wat nodig is om het daadwerkelijk voor elkaar te krijgen. In de studio verslaggever Mercy Kamermans. Mercy, wat moet ik doen als ik een Aziatische hoornaar zie? Ja, ten eerste natuurlijk proberen te vangen. Een foto maken is ook heel belangrijk en dan melden op waarneming.nl. Het is heel belangrijk dat het wel echt om de Aziatische hoornaar gaat. Er zijn wel wat kenmerken waardoor je hem kan onderscheiden. Hij is groter dan de gewone wesp en hij heeft ook op zijn lijfje 1 gele streep. En ook bijzonder is dat de pootjes zwart beginnen, maar geel eindigen. En ja, zo kan je hem dus herkennen. Maar kan een leek dat zien? Want ik ben alleen maar doodsbang voor die beesten. Voor mij is een wesp een wesp. Ja, ik blijf ook liever bij ze uit de buurt. Maar als je iets ziet dat je denkt, ja, ik twijfel, dan zou ik hem vangen. En dan even op internet kijken, er zijn een heleboel foto's te vinden van die Aziatische hoornaar. Is hij nou ook gevaarlijker voor mensen dan een gewone wesp? Nou, niet per se gevaarlijker. Het is wel zo dat die koninginnen bouwen nu laag nesten, bijvoorbeeld in een haag. En als jij bijvoorbeeld in de buurt komt, terwijl je niet weet dat daar zo'n nest zit, ja, dan kunnen ze natuurlijk wel gaan aanvallen. Dus ook voor de openbare veiligheid is het wel echt belangrijk ook dat die Aziatische hoornaar wordt aangepakt. En mocht je nou zo'n nest zien, ga niet zelf aan de slag, maar schakel echt professionele mensen in. Dankjewel, Mercy. Koning Willem-Alexander komt volgende maand naar een wedstrijd ringrijden kijken in Nieuw- en Sint-Joosland. De ringrijdersvereniging daar bestaat al 200 jaar en is daarmee de oudste die bestaat. Reden voor de koning om eens langs te komen. Perentelers balen van de hagelbuien van de afgelopen dagen. De vruchten en bladeren hebben schade opgelopen, ook hier opnieuw in Nieuw- en Sint-Joosland. Wij hebben hier zo eergisteren 2 keer hagel gehad, blad en
zoals het er nu eruit ziet, ook vruchtschade. Zwarte stipjes en zwarte streepjes op de vruchten. Ja, afwachten hoe of dat zich verder ontwikkelt. In het slechtste geval betekent het minder peren. Normaal groeien uit een tros 2 tot 3 peren, maar het kan er hierdoor ook maar 1 zijn, of zelfs geen. Dat weten ze pas over een week of 6. De appelbomen hebben geen schade, want die hebben nog geen vruchten. Biljarten met trillende handen en bevende benen omdat je Parkinson hebt. In Goes was vandaag een biljarttoernooi voor Parkinson-patiënten. Die ziekte maakt het spelletje uiteraard niet makkelijker. Ik heb last van zoiets als vriezing. En dan val ik stil, dan blokkeer ik. En dan kan ik niet afstoten. Ja, het is natuurlijk, je moet je medicatie innemen natuurlijk. Hè. Ja, ik zie misschien minder of ik hoor minder. En, ja, de ander, en ik sta pijn, hè, dus ja. En voor iedereen anders. Maar wat blijkt, biljarten werkt als een soort therapie. Ja, je wordt toch gedwongen om je te concentreren. Je wordt toch gedwongen om je motoriek proberen onder bedwang te houden. Je wordt toch gedwongen om nieuwe spelpatronen te kennen en nieuwe stoten aan te leren, waarmee je spiergeheugen maakt. En natuurlijk is het ook gewoon fijn om als lotgenoten bij elkaar te zijn. Als ik thuis blijf zitten, dan zit ik achter de geraniums. En dan weet ik niet of ik er nog van achter kom. Hoe meer je biljart, hoe langer je mee kan. De provincie wil vanaf medio mei ganzen in natuurgebieden laten vergassen met CO2. Maar de Partij voor de Dieren is daar fel tegen. En ook Zeeuwse burgers hebben bezwaren ingediend tegen dat plan. Vergassen zou volgens hen een pijnlijke dood zijn. Een waarschuwing vooraf. De beelden in deze reportage zijn misschien niet zo geschikt voor kinderen. Dit is een gaswagen van Duke Faunabeheer uit Lelystad. Het enige bedrijf in Nederland dat ganzen mag vergassen met kooldioxide. Volgens dierenliefhebbers is dat een pijnlijke dood. Het is een verschrikkelijke dood die ze tegemoet gaan. Het is een verschrikkelijk proces. Dat bijeendrijven van die ganzen en dan de gaskamer in proppen met heel veel tegelijk. En we vinden het helemaal niet nodig. Ganzen zijn onderdeel van de natuur. Laat ze leven. Maar de provincie Zeeland denkt daar anders over. Die wil ganzen in natuurgebieden vanaf 15 mei kunnen laten vergassen. We hebben een enorme populatie aan ganzen en dit is een zeer vriendelijke manier om toch wat ganzen weg te nemen uit de populatie. Het vergassen moet volgens de provincie gebeuren omdat de ganzen schade toebrengen aan landbouwgewassen. Maar de Partij voor de Dieren vindt dat geen reden. Het is niet alleen geen reden, want die schade wordt vergoed. Het heeft ook geen zin. De populatie die zorgt zelf weer voor aanwas. Dus daar waar een aantal ganzen verdwijnen, vindt er ook weer reproductie plaats. De provincie heeft andere methoden van ganzenbestrijding, zoals afschot en eieren schudden overwogen, maar die zijn niet efficiënt. Schudden van eieren is weinig succesvol gebleken uit wetenschappelijke onderzoeken. Dat betekent dat we beter volwassen dieren kunnen wegnemen. Dan kunnen ze namelijk ook geen eieren leggen. Eigenlijk is elke methode is wreed. Doe het gewoon niet, zegt u eigenlijk. Doe het gewoon niet. Laat de natuur zijn. Laat de dieren leven. Er zijn 50 bezwaren ingediend tegen het plan. Een commissie gaat bekijken wat daarmee moet gebeuren. Ik praat erover verder met verslaggever Marcel de Kranen. Ja, het volgende gesprekje over dieren die uitgeroeid moeten worden. Maar ganzen zijn toch beschermde dieren? Ze zijn beschermd, maar als ze schade veroorzaken, dan mogen ze worden bestreden. Kijk, dit zijn ganzen die zomers in het hoge noorden zitten. De brandgans bijvoorbeeld, die zit in het Arktisch gebied. En 's winters komen ze dan hier naartoe om te overwinteren. Maar er zijn ganzen die helemaal niet meer teruggaan. Die blijven hier de hele tijd. En dat worden er ook steeds meer. En die veroorzaken die schade. Ja, en dit gaat over ganzen in natuurgebieden. Dus dat is dan weer anders dan die ganzen die op akkers zitten. Ja, die mogen nu al worden bestreden. Het gebeurt trouwens heel weinig hoor. De afgelopen 2 jaar is dat weinig gebeurd. Maar die dieren vliegen natuurlijk heen en weer. Hè. Die zitten niet de hele tijd op één plek. Dus dit is een soort verruiming van de bestrijding. Om ook als ze in natuurgebieden zitten, om ze dan ook te kunnen doden. En denk jij dat het doorgaat, dat vergassen vanaf 15 mei? Ja, ik denk het wel. Want je zag natuurlijk net de Partij voor de Dieren. Die heeft bezwaar gemaakt, zelfs tot in Brussel, bij de Europese Commissie. Maar is in Zeeland natuurlijk een kleine partij. In Zeeland maakt de BBB, de Boer-Burgerbeweging, de dienst uit. En de boeren die willen gewoon van die ganzen af. Dan heb je ook nog een coalitiepartij als de SGP. Nou, die maakte een aantal weken geleden zich hard voor het bestrijden van damherten. Dat is ook zoiets. Ze zeiden, nou, schiet wat meer damherten af.
op de kop van Schouwen. Dus ik denk wel dat dit vergassen van ganzen in mei, dat dat gewoon doorgaat. Dankjewel. Ja, het was mijn dagje wel. Veel buien vandaag, soms met hagel of onweer. En tussendoor scheen de zon, een schrale troost. En het was ook fris met 9 graden. Tijdens de buien was het zelfs nog een stukje kouder dan dat. Vannacht wordt het droog en morgen wordt dan een droge dag met af en toe zon. Maar de temperatuur blijft laag. Ja, en dan op de valreep nog nieuws over dieren die niet worden uitgeroeid. In Axel is een slechtvalk vierling geboren. Heel bijzonder. En in het Zwin is nu al de eerste ooievaarsbaby geboren. Op onze website en in de app vind je van zowel de valken als de ooievaar een livestream. Kun je meegluren in die nestjes. Dit was Zeeland Nu voor vandaag. Morgen ben ik er weer. Tot dan en een hele fijne avond.